Oh, wat gaat het snel, hè? Oh, het is wel echt heel gezellig. Het is gewoon heel groot feestje geworden. Iedereen nog aan het zwaaien. Sinterklaas, u kunt ook nog... U kunt ook nog flink dansen. Maar ja, er is geen eind. Er is een eind aan het komen. Luister maar. Dag Sinterklaasje, dag, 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 Zwarte Piet. Dag Sinterklaasje, dag, dag, luister naar ons afscheidslied. Dag Sinterklaasje, dag, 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 Zwarte Piet. Dag Sinterklaasje, dag, dag, luister naar ons afscheidslied. Ja, wilt u misschien nog wat zeggen tegen de mensen? Ja, ik ben eigenlijk helemaal niet gek. Of jij dat zei, dat kon ik natuurlijk allemaal heel vervelend. Dat was wel leuk, hè? Het was ontzettend leuk. Ja, ik had er niet genoeg van. Ja, en hij was leuk. En zij was, iedereen was leuk. En jij? Ja. Jij was ook best aardig. Dan gaan we heel erg bedankt. En je spoed zetten, hè? En een liedje bij je zingen. Mag best. Dat komen we wel langs, hoor. Dag Sinterklaasje,